Ja, aangezien we niet kunnen gaan dansen en alle keten toe zijn, moeten we maar een andere hobby zoeken. Hè? Dus gaan we elke maand een workshop voorzien en ik ga de eerste doen. Online natuurlijk. Mag ik er niet vergeten bij zeggen. En wat ik ga doen is... Dus ik ga breien. Wie had dat ooit gedacht? Zodat we ons dansvoeten goed kunnen warm houden wanneer we terug mogen gaan dansen. Hè? Enjoy! Voilà, we gaan het lekker kort proberen houden, want ik sta liever achter de camera dan ervoor. Maar dus, ja, Sarah had gevraagd of ik een breiworkshop wil geven. Dus dat ga ik ook proberen doen. Maar ja, degenen die mij kennen weten ook wel hoe chaotisch ik soms kan zijn. Dus we zullen zien hoe het uitdraait. Oké. Dus... hoe gaat het te werk? Allereerst zoek je een patroon. Of je zoekt een patroon op basis van wat je al hebt. Wij willen vooral sustainability stimuleren met de serre. Dus wij zouden zeggen, ga in tweedehandswinkels kijken voor breinaalden of wol. Of zoek sustainable shops. Of wie weet, als iemand in Hasselt... Want in Hasselt heb ik eigenlijk nog niet breiwinkels gezien of tegengekomen. Ofwel zijn ze super low-key, dat we het gewoon niet weten. Maar dus als iemand tips heeft of zo, waar je in Hasselt goede sustainable wol en breispullen kunt kopen, laat het ons zeker weten. Ik bestel graag bij wolzoeerlijk.nl. Ik heb dus een patroontje gekozen uit dit boek. Ik vind dat echt een heel mooi boek. Super mooie foto's. Voilà, en het patroontje dat ik ga breien zijn deze sokken. Ze zijn best simpel. Helaas natuurlijk, omdat het een boek is het copyrighted en mag ik dit patroon niet aan jullie geven, maar het draait ook vooral om de steken, hoe dat je de steken doet. Welke steken er zijn er veel meer dan dat ik ga uitleggen vandaag. En het moeilijkste is eigenlijk de hiel om te breien. Dus ik ga waarschijnlijk straks ook nog even YouTube filmpjes tussendoor moeten kijken. Wat heb je nodig voor sokken te breien? Ik brei het liefste met rondbreinaalden. Ik vind dat gewoon gemakkelijk, omdat bij gewone naalden of bij double pointed needles raak ik echt gewoon naalden kwijt soms. En dan ben ik gefrustreerd en vind ik het niet meer leuk en wil ik mijn project niet meer afmaken. Oké, uw wol. Dat komt niet altijd zo in een bolletje. Ik heb dit ook zelf gedaan. Dat komt er soms in een gedraaid ding. Dat ziet er dus zo uit. Wat moet je hier nu mee aanvangen? Dus ben ik daarmee begonnen dat gewoon in een bolletje te doen. Te draaien op mezelf. En ja, dan gebeurt er dit en word je gefrustreerd. Of wat je ook kunt doen, is iemand recruiten die het vasthoudt en hun gewoon een beetje uitgeput daar laten zitten terwijl je een bolken wol draait. Of wat je ook kunt doen, is gewoon slim zijn en niet zo dom zijn zoals ik ben geweest. Om gewoon als je wol bestelt te vragen of ze het zouden willen opbinden. Dat had ik beter ook gedaan. Maar bon. The life of Annika. Ja. Dat is het. Dan gaan we eraan beginnen. Hè. Zoek een patroon van de toes op. Je kunt ook andersom beginnen, dat is uw eigen keuze, maar dit is toch het gemakkelijkste in mijn opinie. Omdat als je aan de schacht van je sok bezig bent, dus voorbij je hiel, ja, je maakt het zo lang als je wilt. Dus de bol wol bijna op is, kun je op zich ook stoppen. Als je andersom werkt, niet als je bol wol op is. Vandaar. Purr, purr, purr. Purr, purr, purr. En
En de camera loopt. Dus. Julie's Magic Cast On. Dus we hebben onze 2 naalden. We houden die zo. Dus we hebben onze bovennaald en onze ondernaald. Je pakt het uiteinde van je bol wol en je legt die hierover. Je zorgt dat je een stukje hebt, een beetje afhankelijk van hoeveel steken je moet maken. Ik moet er maar 8 aan elke kant, dus ça va, ik kom hiermee toe. Leg dit erover, voilà, dat je eigenlijk dit hebt. En dat is op je bovenste naald. Dus je pakt je wijsvinger en je duim, gaat ertussen en met je resterende vingers pakt je het touw vast dat er straks zit en dat je het zo hebt. Je komt met deze hieronder en je gaat ertussen. Voilà. En je hebt een steek gemaakt. En nu draait je om en doet je hetzelfde, maar met je duim. Tweede steek gemaakt. Dus je moet altijd langs buiten naar binnen gaan. Dus hier met mijn wijsvinger langs buiten gaan we erover, over de onderste naald naar binnen. De bovenste naald pakken we de onderste draad van onze duim. Dus dan draaien we en dan gaan we erover en naar binnen. En dan zo weer. En dat is best simpel, maar mij heeft het ook even geduurd om het te snappen. Oei. Deze zit los, dus je moet hier voorzichtig mee zijn. Oké, voor de Magic Loop methode trekken we dus altijd onze naald door. Aan de naald waar uw draad aan zit, die naald trekken we altijd door. Dat gaan we nu doen, zo. Voilà. Het heeft moeite met scherp stellen, hè? Ja, voilà. Je gaat hier door. Pakt uw draad over en dan moet je eigenlijk een nieuwe steek creëren en dan doe je door die er door te trekken. Voilà, hier heb je een nieuwe steek en dan haalt je die gewoon van je naald af. Voilà, en zo begint je je nieuwe rij. Die rij. In het begin is het altijd een beetje zoeken en doen. Oké, we zijn klaar hiermee en nu is het zo. Dus wat gaan we doen? We trekken deze naald door. Zo doen we. Het is terug doorgetrokken en we beginnen zo en nu zien we, oké, onze draad is weer hier en dan trekken we het weer door. En je ziet ook altijd waar hier is het, is uw staartje. Hier is uw staartje. Dan weet je altijd, dit is het begin van een rij en ook het einde. Dus als je hier begint, dat is het begin en als je aan die kant zit, oké, dan heb je 1 rij gedaan. Dus dat is altijd makkelijk om te onthouden. Dus hier gaan we nu gewoon weer de normale steek gebruiken. De naald gaat erdoor. Langs, dus je gaat van links naar rechts van je naald. Dus eigenlijk zo en dan schept je steek op en dan zit je erin. En ik draai hem altijd een beetje rond mijn vinger, de draad. Dat is wel makkelijker. Dan gaat je de rand, dus van rechts naar links. En dan trekt je je steek door. Dus dan gaat je eigenlijk van, je ziet hoe dat ik nu onder mijn linkse naald zit. En dan moet ik met mijn rechtse naald eigenlijk eronder doortrekken en boven mijn linkse naald gaan. En dan trekt je het eraf. En dan heb je je steek. En dan gaan we even opnieuw doen. En dan trekt je je naald weer door. Ga je bolkenwol aan de kant. Als je het kunt zien. Dus zo ziet het eruit als je een steek gewoon hebt gemaakt. Als je gewoon een rij terug begint.
Dan gaat hier tussen, pak je deze op. En dan gaat je langs rechts erin, maar je steek ligt links op je naald. Voilà. Dus nu heb je eigenlijk een steekje erbij, maar moet je die nog wel, moet je die steek wel nog maken. Dus wat we nu moeten doen, met je rechternaald, gaat je langs onder erin, bij de steek die je hebt gemaakt. Voilà. Zo. Ik weet niet of je het kunt zien. Dus dit is het steekje hier tussen mijn 2 vingers wat we bij hebben gemaakt. Dan doe je gewoon verder in met je working yarn, je werkwol, zal ik het maar noemen. Gaat je erover. Voilà. En heb je een steek bijgemaakt. En zo gaan we dat dus eigenlijk gewoon verder doen. En dan, ik moet dan gewoon verder mijn normale steken doen. Mijn knitting stitches. Dus je ziet dat wel zo tussen je 2 steken op je naald is er zo een draadje dat je eigenlijk kunt oppakken. En deze keer gaan we dat, moet dat aan de rechterkant van je linker naald zitten. Dus nu gaat je, eerst daarnet deden we zo. Dan zat je draad aan je nieuwe steek aan de linkerkant van je naald. En nu zit die aan de rechterkant van je naald. Dus eigenlijk het ding hier is ook, als je langs de linkerkant doet, pak je die ook op aan de linkerkant. En als je die rechts steekt, pak je die op aan de rechterkant van je naald. Voilà. Dus dit is rechts. Voilà, dus we hebben onze eerste increase gedaan. Dus steken bijgemaakt. Dus nu, ik had er daarnet 8. Dus nu zou ik er 10 moeten hebben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Omdat je altijd als je erbij maakt, maak je er 2 bij op elke rij. Voilà, dan trek je terug door. Dan trek je weer door. En nu is het dus eigenlijk gewoon een normale rij doen. Dus nu gaan we geen steken erbij doen. En dan als we ons volgend rondje beginnen, wel weer. Ook altijd belangrijk dat je eerst je naald terugtrekt. Dat je je 2 naalden... Amai, soms zit dat stroef. Aan het uiteinde zetten en dan pas je naald doortrekken waar je draad aan zit. Want als je dat niet doet, dan trek je soms je draad er gewoon door. En dat is ambetant en frustrerend. Dus ja, ik heb de tip nu gemaakt en nu doe je eigenlijk dus gewoon verder zoals je bezig werd en breid je gewoon in het rond. Dan meet je straks wat je patroon zegt, hoe lang. Hangt er ook vanaf of je sokken maakt voor kinderen, sokken voor hele grote mannen met grote voeten of gewoon normale sokken. Super belangrijk ook dat je je voet mee hebt, zodat je weet hoe lang dat je sok moet zijn. Dus je meet je voet 24 en dan als je aan je hiel begint, waar ik nog een paar uren van verwijderd ben, moet je ongeveer 4,5 centimeter eraf trekken. Dus ik zou dan op 19,5 centimeter zetten. Dus dat is nog 9,5 centimeter. Zalig. Dat is keigoed, al toiletje erbij. Oké, we zijn hier klaar voor. Ja. Je moet wel een beetje aan de kanten, Antoinette. Ah ja, zo, hop.
Ja, zo. Kijk hoe. Ja, oké. Ja. Ben je er klaar voor? Ja, maar erdoor. Hé, je kunt vrijen, Niels. Waarom heb ik mij dat toen laten zeggen? Ja, Annika. Ik zal het wel doen. Hier heb ik iets niet goed gedaan, maar ik weet niet waar, Annika. En dan... Geen idee wat ik aan het doen ben. Ik heb mij echt iets laten aansmeren, hè. Annika, wilt jij de workshop geitenwolle sokken doen? Ja, Niels. Als jij dan meebreidt. Ja. Heeft hij er nu 2 gebeten? Allee, man. Zo we dit gaan doen is gepakt een ander kleurtje. Mijn patroon zegt het dus niet om te doen, maar dit is echt gewoon veel gemakkelijker. Maar ik ga hier een beetje een stukje wol van pikken. Moet niet zo lang zijn. Zoiets. Dus dit is persoonlijk gewoon iets gemakkelijker. Mijn patroontje zegt om gewoon door te doen en uiteindelijk te markeren en dan te knippen. Maar ik vind dat een beetje eng, dus ik ga dat niet doen. Dus ik pak een ander stukje wat het makkelijker gaat maken. Trouwens, ik snapte niet hoe ik eraan moest beginnen. Omdat het patroon het zo ingewikkeld had uitgelegd. Dus dikke merci aan mijn liefste en zo Sarah om het uit te zoeken voor mij. Dus we pakken onze extra naald eigenlijk zoals we gewoon verder zouden doen. Maar in plaats van deze eruit, want die laten we hangen, gebruiken we deze eruit. Voilà. En dan hebben we onze eerste steek. En dan gaan we eigenlijk gewoon zo verder doen. Met de juiste kant, deze kant. Oké, dus die zit erin. Wat we nu eigenlijk gaan doen is al deze steken op deze naald zetten. De reden waarom we dat met een andere naald doen is omdat anders deze steken op deze naald stonden. En dat was niet de bedoeling. Dat zou toch niet de bedoeling zijn. Zie, dus dit zit er nu in. En we gaan gewoon zo verder breien en dan op het einde, wanneer dit langer is. Dus eigenlijk moet je voet veel langer zijn. Dus je moet hier nu niet op letten dat ik het zo kort heb gedaan. Dat is gewoon om het te laten zien. Je breidt gewoon verder tot uw lengte dat je wilt hebben. Dus eigenlijk moet het zo lang zijn tot hier. Voordat ik dit doe. Maar dat hangt dus van je eigen voeten af. Hè? Dat kan ik u niet zeggen. Zo, dan gaat je gewoon verder. Tot als je aan de boord komt. En dit is dus ook een boordsteek. Dus dat gaan we direct doen. Ja, wat je ook kunt doen is gewoon verder breien zoals dit. Ik ga nu een rib patroon maken. Dus rechts en averechts. Daardoor gaat je sok wat meer rekken. Zo hebben we de tenen gedaan. We hebben de voet gedaan. Dus dit. De hiel komt nog, want dat draadje gaat er straks uit. Dan hebben we nu het beentje zeg maar gedaan en dan gaan we nu de boord breien. Dus nu komt er een andere steek. Dus wat we nu gaan doen is, we gaan terug beginnen zoals we altijd doen. Voilà. Dus ik ga er gewoon twee rechtse steken doen. Dan gaan we nu 2 purl stitches doen, dus averechts. Het draad moet aan de linkerkant van je rechternaald. Dan schuift je van rechts naar links eronder. Dan gaat je erover en eronder. En zo 2.
Ik heb een fout gevonden. Super frustrerend, maar dat is dus ook een onderdeel van breien. Fouten zoeken en je fouten repareren. Dit is een haaknaald. Super handig voor je steken te fixen als je iets fout hebt gedaan. Ik heb nog wel 24 steken hierop. En ik heb er nu 20 gedaan. Ik heb nu 3 steken over. Dus dat betekent 1 steek magically disappeared. Dus ik heb goed gezocht. En waar ik achter ben gekomen is als ik mijn sok binnenste buiten draai, kan ik het laten zien. Hier heb ik dus iets gek gedaan. Geen idee wat. En dus het zijn 2 steken eigenlijk 1 steek geworden. Ik ga deze helemaal losmaken tot beneden. Normaal gaat je niet zo ver, maar ik ga toch een kans wagen. Dus ik ben nu deze aan het doen. En dan is dit straks een andere steek die ik ook tot boven doe. En dan heb ik mijn 2 steekjes terug. Daarmee is het ook vooral belangrijk dat je goed telt. Dus zie ook dat je altijd zo je vinger eronder houdt. Want zo kun je je steken eigenlijk het beste zien. Zot eigenlijk, hè. Hoe dat je zo weet als je breidt. Dat elke steek, echt letterlijk elk knoopje eigenlijk. Eigenlijk is dat gewoon een soort van knoopje. Heb je gewoon zelf met de hand gedaan. Best cool toch uiteindelijk. Voilà, nu zijn mijn steekjes gefixt. Dus we moeten dit gaan afbinden. En hoe gaan we dat doen? Daar is een manier voor en die heet Jenny's Surprisingly Stretchy Bind-Off. Ik ga een dunnere naald daarvoor gebruiken. Dus dat is een yarn over backwards. En dan doen we een knitting stitch, dus gewoon een rechtse steek. Voilà. En nu hebben we eigenlijk 3 steekjes, zeg maar. En nu moeten die 2 over de eerste steek. Dus ik doe altijd 1, 2, 3. Dus dan moeten eigenlijk 2 en 3 hier over komen. Voilà. 1. 2. Nu hebben we purl stitches, dus de averechtse steken, zoals je kunt zien. Hier moet je draadje wol moet dan een gewone yarn over zijn. Dus in plaats van langs deze kant te komen, gaan we langs deze kant. En dan gaan we een purl stitch doen. En nu hebben we er 2. Nu gaan we eigenlijk net hetzelfde doen. Voilà. En dan leggen we deze aan de kant voor subiet. Dus we knippen een stukje af. Zoiets is wel goed. Ongeveer pak 10 centimeter of zo. Hier, ik laat die er nog even in. Doe deze erdoor. Voilà. En dan ga ik door de laatste steek hiermee. Voilà. En dan gaat je ook nog eens door je eerste steek terug. En wat je nu gaat moeten doen is, je gaat je draad erin moeten weven, maar dat ga ik op het einde doen. Dus dit stukje gaan we ook op het einde nog erin weven. Je kunt dat op zich nu ook al doen. Ik doe dat nooit, zodat ik altijd weet, ah ja, dit is weer het begin van mijn rij. Dus nu gaat het moeilijkste komen. De heel. Dus degene die ik ga maken heet de Afterthought heel. Er zijn verschillende hielen, zoals de Hollandse heel. Er zijn echt veel verschillende. Waarom ik die heb gekozen is omdat dat blijkbaar een gemakkelijke is. Het is de eerste keer dat ik die ook ga doen. Dus spannend. Voilà. Nu gaan we sok binnenste buiten.
We steken deze erdoor. En dan moeten we altijd het rechterbeentje. Dus we skippen de linkse en we pakken het rechterbeentje weer op. Dus we skippen deze. We pakken die op. Trek even door en zet dan minder strak. Nu ziet je dat mijn originele wol terug op de draad zit. We gaan onze draad eruit halen. Dus je pakt eigenlijk een naaldje. Voilà. We gaan onze sok terug binnenstebuiten draaien. Want anders gaat ons patroon niet gelijk lopen. En deze draad komt eigenlijk in principe langsonder. Zie dat je een beetje over hebt voor straks erin te weven. Zoals we bij de rest nog moeten doen. En we gaan één steek rechts doen. Dus knit one. Dus we nemen er 2 samen. Dus ik ga die nu apart doen. Dus slip 2, knit 1. Dat betekent dat we er 2 op deze naald gaan zetten. En dan gaan we die als een rechtse steek samen nemen. Voilà. Nu gaan we bij de rest van deze rij gewone steken gebruiken. Tot als we aan 3 steken komen tot het einde. En nu nemen we deze 2 samen. Voilà. En na dit rondje herhalen we dus wat we daarnet hebben gedaan. Tot als je ongeveer 6 tot 8 steken over hebt. Voilà, ons laatste randje. Dus nu zijn we klaar voor onze bind-off. Nu gaan we onze wol afknippen. Ongeveer, wow, we zien gewoon dat die ongeveer 15 centimeter is of zo. Dus we gaan voor onze eerste steek purlwise, dus de averechts in onze eerste steek. Voilà, zo. Trekken die erdoor en we trekken die eraf. En dan gaan we als een knitting stitch door de tweede. En dan gaan we naar onze bovenste naald en gaan we ook als een knitting stitch. En dan trekken we deze er ook vanaf. De bovenste. Dat is altijd slip the stitch. En dan doen we deze purlwise hierdoor. Dan gaan we bij de bovenste ook een knitting stitch doen. En dan trekken we de tweede poging. Voilà. Onze ends erin weven. Oei, ik heb deze al precies niet zo geweldig goed gedaan. Voilà. Dus deze heb ik al gedaan. Nu gaan we onze hiel doen. Dat zijn er 2. Hier eentje heb ik nog aan mijn naald. Dus je moet echt gewoon je draadje volgen. Waar dat je hem insteekt. Volgt je uw steken echt gewoon. Maar soms ga ik er ook een beetje zo random door. Dat ik niet te dicht bij de rand kom die ik heb verkleind. Voilà. 1 klaar. De tweede zijn we aan bezig. Aandoen, hè. Oei, op, ik zit hier een andere broek nu. Ik zit hier naast in mijn badjas. Yay! Yay! Allee. Een beetje verder doen. Ah ja, Antoinette heeft dat kapot gebeten.
Dus ik dacht, ik kan een sok in 1 dag breien. Duidelijk niet. Dus ik heb dit filmpje letterlijk gewoon even aan elkaar gebreid. Hope you all enjoyed.